gelijkenis van de verloren zoon. Of zou je kunnen zeggen, de gevonden zoon. Ik ga hier weg. Ik wil de wijde wereld in. Kijk nou naar die vogels. Die zijn pas vrij. Die moeten wel heel gelukkig zijn. Dat wil ik ook. Ik wil andere landen bekijken en andere mensen zien. En hoe kom ik aan veel geld? Wacht. Ik heb het. Hier hoeft niet gewerkt te worden. Hier kan ik genieten van mijn geld. Totdat. De vader van deze jongen staat elke dag op de uitkijk. En het enige dat hij kan denken is, zal mijn zoon, zal hij vandaag thuiskomen? Eindelijk, hij heeft werk gevonden. Je wil niet weten wat. Hij mag op de varkens passen die buiten lopen. Nee, het is niet het leukste werk wat er is. Maar toch doet hij het. De varkens krijgen wel te eten. Varkensvoer. Het is geen eten voor mensen, maar hij heeft wel heel veel trek. Zo, hier zit ik dan. Vies, hongerig, tussen de varkens. Op de boerderij van mijn vader kunnen zelfs de knechten zoveel eten als ze willen. Ik wou dat ik thuis was. Dat kan niet waar zijn. Dat is mijn zoon. Mijn zoon is teruggekomen. Ik heb al uw geld opgemaakt. Ik ben het niet meer waard om uw zoon te zijn. En ze aten en ze dronken en ze waren vrolijk. Ze vierden feest, feest, feest. Deze gelijkenis staat in de Bijbel. De Heer Jezus vertelt ons dit verhaal. De Heere God houdt net zoveel van ons als die vader van zijn zoon. Er is feest bij de Heere God als je tegen hem zegt dat je spijt hebt van de verkeerde dingen die je hebt gedaan. En dat is pas echt feest.
en zondaars kwamen Jezus opzoeken om naar hem te luisteren. En het derde verhaal dat Jezus dan vertelt is dat verhaal van de verloren zoon. Hij had er lang over nagedacht. En de gedachte heeft hem niet meer losgelaten. De laatste nachten heeft hij hem zelfs wakker gehouden. Het hield hem bezig. Nu of nooit, zo dacht hij. Het waren de grenzen naar het grote leven, de echte vrijheid. En hij wilde leven, hij wilde vrij zijn. De jongen keek om. Daar stond zijn vader, naast de waterput. De aanleiding voor dat verhaal was dat steeds meer mensen opmerkten dat Jezus een onweerstaanbare aantrekkingskracht uitoefende op tallozen. Maar God is zo'n herder, hij is bereid het risico te nemen om jou te vinden. En eigenlijk zoals wij hier zitten, hebben wij van God allemaal zo'n zak vol met geld of met veerkracht of met levensenergie meegekregen. En hij hield ze op. En de stank doordrong zijn klieren, doordrong zijn huid, doordrong zijn leven. Dit was nu zijn leven. En dan staat er dat ene grote zinnetje. Terwijl die jongen daar zat. En hij kwam tot zichzelf. Hij kwam tot zichzelf en deze jongen ontdekte 3 dingen. 3 barrières die hij moest overbruggen om uiteindelijk terug te komen thuis bij de Vader. En wanneer jij er deze ochtend naar verlangt om thuis te komen, is dat het eerste wat je mag gaan ontdekken. Er bestaat een betere plek. Er bestaat een thuis. Een plek van veiligheid. Een plek waar je diepste wortels liggen. Waar je bestemming ligt. Een plek waar woorden zijn van leven. Waar armen zijn die je kunnen omhelzen. Waar altijd voldoende voedsel is. Een plek waar je thuis hoort. Er was een bosbrand ergens in Nederland. En na die brand kwamen de brandweerlieden dat gebied in. En ze vonden daar een vogel met de vleugels uitgestrekt, helemaal verbrand. En een van die brandweerlieden schopte tegen dat lijkje van die vogel aan. En onder die vleugels vandaan kwamen 4 kuikentjes gelopen. Die hadden daar voor die vuurzee geschuild onder de vleugels van hun moeder. En dat is het kruis. Dat die vuurzee van de woede van God over de slechtheid en zwartheid van de zonde begon te stromen. Maar dat de Heer Jezus zijn vleugels uitspreidde. En die vlammen van de woede van God voor ons opving. En zei, verstop je maar achter mij. Verstop je bij dat kruis. En we mochten er schuilen. En leven daaronder vandaan klauteren. Omdat hij de straf had gedragen. Die essentie van de zonde heeft precies te maken met die redenen waarom die zoon wegging van huis. De essentie van de zonde is die valdoodhouding naar God. Ik zoek het zelf wel uit. Die valdoodhouding naar mensen om je heen. Ik maak mijn eigen leven wel. En hij besluit voor zichzelf, ik ga naar mijn vader en hoe mijn vader ook reageert, ik wil hem onder ogen komen. Ik wil terug naar huis. Dat ik mijn leven zo verander, dat ik hulp nodig had van God. Die schaamte, die strijd, dat is de laatste grote barrière. Maar als je terug wil komen thuis, is het nodig dat je die neemt. En dat je zegt, koste wat kost en hoe het komt, komt het. Maar ik zal me niet laten leiden door valse schaamte. Ik wil naar huis. Ik wil naar God. De jongen
sleept zich voort. Hij is moe. Zijn stinkende en gerafelde kleren bieden nauwelijks bescherming tegen de distels en de insecten om hem heen. Het beeld van zijn vader staat nog gegrift in zijn gedachten. De roerloze gestalte naast de put. De herinnering hoe vader hem zijn deel zomaar heeft gegeven. Hij is nu niet ver meer van zijn huis. Ja, dat zal hij zeggen. Hij is nu nog maar een paar meter verwijderd van de top van de heuvel. Nog even. En hij zal het huis zien. De eik, zijn vader. Hij haalt naar adem. Is het van vermoeidheid of is het angst? Een meter nog, minder. Daar. Daar is het huis. De oude eik. De waterput. De jongen blijft staan. Is het waar wat hij ziet? Is het werkelijkheid? Er staat zijn vader. Precies zoals hij er stond toen ze afscheid hadden genomen. De vader heeft zijn zoon nu ook gezien. Hij verlaat de plek naast de put. Hij rent de heuvel op. Zijn oude lijf beweegt zich niet soepel meer. Het zweet gutst van zijn voorhoofd. Maar hij is vastberaden en hij rent door. De vader en de zoon treffen elkaar halverwege de heuvel. De vader slaat zijn armen, slaat zijn lijf om zijn zoon heen. Hij graait in zijn lange haren. Hij kust hem op het gezicht. Oh, wacht. Nog een ring. Een ring voor zijn vinger. Mijn zegelring. Ja, had je iets anders in gedachten dan? Ga! Ben, kom, laten we rijden naar het huis. Want mijn zoon is terug. De jongen, de zoon, is onthutst. Hij is blij. Schaamd. Want daar is zijn vader. Zijn vader. Gelukkig als een kind. Huilend als een kleine jongen. Vergevend. Zoals alleen God vergeven kan. En dan is daar de wachtende vader. En dat is in die eerste twee verhalen, is het de herder die zoekt. Is het die arme vrouw die zoekt. Maar in het derde verhaal is daar de vader die wacht. Waarom ging die vader niet op zoek? En ik dacht, ja, wat is dat groot? De wachtende vader. Want de vader wil natuurlijk niets liever doen dan zoeken. Maar de vader weet ook dat een verloren zoon niet bij de varkenstrog gevonden wil worden. Zoals een vader van een tiener weet dat hij zijn tiener niet in de disco moet gaan ophalen. En reken maar dat die vader wilde zoeken. En wat heeft het hem een kracht gekost? Wat heeft het hem een liefde gekost? Om te blijven wachten. In plaats van erop uit te trekken. Maar die vader wachtte. En zegt de Bijbel dan, toen de zoon nog ver af was, zag zijn vader hem. Misschien zit je hier vanochtend en weet je, ja, ik ben ver van God verwijderd. Als ik kijk naar de afgelopen maanden, als ik kijk naar de afgelopen jaren, ik ben ver bij God vandaan. Weet dan dat God jou ziet. De vader zag hem zelfs toen die zoon nog ver af was. De Heere God ziet jou. O, zie daar de vader. Zie daar zijn ogen van barmhartigheid en liefde. Zie daar zijn reddende voeten naar jou toe. Die voeten van barmhartigheid en liefde. Voel daar die sterke armen van barmhartigheid en liefde. En zie daar bij de vader die lippen die innig kussen. Kussen van barmhartigheid en liefde.
Hoor daar de woorden van de Vader. Woorden van barmhartigheid en liefde. Zie daar zijn daden, zijn cadeaus, zijn wonderen van barmhartigheid en liefde. En ik verlang naar jou te ontmoeten, die Vader. En die zaterdagmiddag om 3 uur stond de Vader daar. En vanuit die hele stad waren er meer dan 300 paco's naar die boom gekomen. Allemaal verlangend om thuis te komen. Dus als we hier deze ochtend bij elkaar zitten, er zijn veel paco's. Er zijn hier veel verloren zonen, verloren dochters. En we gaan het nu ook heel concreet maken. Want het is niet voldoende dat je verlangt naar huis. Het is niet voldoende dat je tot jezelf komt en denkt, het moet anders. Uiteindelijk, die jongen ging naar huis. En hij kwam zijn vader onder de ogen. En dat kunnen we nu gaan doen in gebed. En ik wil erin ook een uitnodiging doen. Ik zal eerst bidden, maar dan ook de uitnodiging doen als jij hier zit als een verloren zoon, een verloren dochter. Maar je verlangt naar huis. Je hebt vergeving nodig, maar je wilt terugkomen bij God. Dan mag je je hand opsteken naar de Heer God. Vooral voor jezelf om die beslissing te markeren. En ik zal dan het gebed voorbidden. En in de stilte in je hart mag je dat nabidden. En zo bij God komen. Zullen we samen bidden. Heer Jezus. Wat een verhaal. Een verhaal van duizenden jaren oud. Maar het is ons verhaal. Het is het verhaal van talloze mensen hier in deze ruimte. We zijn erop uitgetrokken met onze zak geld. Alles wat u ons heeft gegeven. Maar Heer, het is opgeraakt. En de hongersnood heeft toegeslagen. We staan er alleen voor. En er is veel te veel stuk gegaan. Als we de dingen moeten opnoemen, Heere God, we zouden ons ervoor schamen. Maar deze ochtend zijn wij tot onszelf gekomen. En er zijn er 3 dingen die we weten, Heere God. Er is een betere plek dan hoe mijn leven nu is. En die betere plek is bij u. En Heere God, dan heb ik vergeving nodig. Vergeving voor mijn val-dood-mentaliteit. Vergeving voor mijn opstandigheid. En Heere God, wat andere mensen dan ook van me denken. Er is gewoon maar één ding wat ik wil. Ik wil naar u. Vul me met uw geest. En ik wil van hier gaan. En de mensen mogen mij kennen als een kind van u. Dank u wel voor wat u mij deze ochtend geeft. Dat u mij binnenhaalt als de verloren zoon, de verloren dochter. Dank u wel. In Jezus' naam.